Verwarming maakt een belangrijk deel uit van ons totale energieverbruik. Overschakelen op duurzamere energiebronnen is dan ook essentieel voor de energietransitie. Warmtenetten, een energieconcept waarbij restwarmte van een fabriek of verbrandingsoven wordt ingezet als warmtebron, vormen een interessant duurzaam alternatief. De dag van vandaag gebruiken we ongeveer 50% van onze energie voor verwarming en koeling van zowel gebouwen als industrie. Vandaag gebruiken we nog heel veel fossiele brandstoffen voor de verwarming en de koeling van gebouwen, zoals bijvoorbeeld aardgas en stookolie. En daar willen we natuurlijk vanaf in de toekomst. En warmtenetten kunnen hiertoe bijdragen. Warmtenetten kunnen ertoe leiden dat we bijvoorbeeld restwarmte uit de industrie nuttig gaan gebruiken voor verwarming van gebouwen. Een bijkomende troef van warmtenetten is dat ze door meerdere bronnen kunnen worden bevoorraad. Dat maakt ze flexibel en stuurbaar. Meerdere bronnen zoals restwarmte, maar ook zoals andere duurzame bronnen zoals ondiepe en diepe geothermie, zonne-energie en ook biomassa-installaties. De toekomstige netten zullen bestaan uit meerdere bronnen en het is ook eenvoudiger om deze bronnen eigenlijk te gaan veranderen, mocht het om een of andere reden nodig zijn. Hierdoor kan de beschikbare warmte ook optimaal worden benut. Vito en Energyville ontwikkelden daarom een slim controlesysteem om de vraag beter te kunnen afstemmen op het aanbod. Warmtenetten zijn vergelijkbaar eigenlijk met elektriciteitsnetwerken. Zoals bij elektriciteitsnetwerken gaan we proberen eigenlijk van onze elektriciteitsvraag beter af te stemmen op het aanbod. Zo gaan we ook bij onze warmtenetten onze warmtevraag beter proberen af te stemmen op de warmteaanbod. Warmteaanbod zoals bijvoorbeeld restwarmte, zoals bijvoorbeeld duurzame bronnen. Binnen Vito Energyville werken we aan controlesystemen, de stormcontroller, om juist onze energievraag, onze warmtevraag, beter te kunnen afstemmen op het aanbod aan warmte. Vito implementeerde deze Storm District Energy Controller ook in zijn eigen gebouwen in Mol. Stormcontroller die maakt gebruik van slimme, zelflerende algoritmes. En die algoritmes die leren dus hoe de gebouwen zich gaan gedragen, hoe dat verbruik in die gebouwen door de tijd evolueert. De bedoeling is niet zozeer om de warmtevraag van die gebouwen te verlagen, maar eerder om die te verschuiven in de tijd. En op die manier kan je de warmtevraag in het hele netwerk eigenlijk gaan sturen. En typisch een warmtenet heeft een aantal duurzame bronnen, maar de capaciteit ervan is niet groot genoeg om de volledige piekvraag te dekken. Dus typisch heb je ook altijd een aantal piekketels, vaak zijn die fossiel gevoed met gas of met olie. En wat wij dus proberen is, door dat verbruik in dat warmtenet te gaan sturen, is proberen te voorkomen dat die piekketels ingaan, omdat die pas boven een bepaalde drempelwaarde aangeschakeld worden. Deze controller kan bovendien makkelijk gekoppeld worden aan andere warmtenetten in binnen- en buitenland. Ze kan zo een belangrijke rol gaan spelen in de verduurzaming van onze warmtevoorziening. Die controller die is gebouwd om te kunnen werken met allerlei types van onderstations. Op die manier kunnen we die controller gaan inzetten op zowat alle warmtenetten in Europa en daarbuiten. En kunnen we dus bijdragen aan de verduurzaming van die warmtenetten in de hele wereld.